hebben wij aangegeven dat als er geen Rijkswet voor financieel toezicht komt, met daarin ook de juiste normen opgenomen, dan zal Aruba alleen bij ons kunnen lenen tegen dezelfde marktrente en marktcondities die Aruba ook heeft wanneer ze lenen op de kapitaalmarkt. Overigens is Aruba het enige land dat inderdaad ook op de kapitaalmarkt kan herfinancieren voor deze leningen. En dat geldt niet voor Sint Maarten en ook niet voor Curaçao. Nog even een interruptie is van mevrouw Kamminga. Ja, dan meer omdat ik inderdaad erop gewezen werd door mensen die thuis mee zaten te kijken, dat inderdaad in de Staten kennelijk een motie is aangenomen waarin de raft, waarin wordt opgeroepen om de raft in te trekken. Dus dan ga ik er daarmee vanuit dat ook eigenlijk, dat het duidelijk is dus wat het financieringsaanbod voor Aruba wordt daarmee. Dat ook de keuze is dan van de Staten en van de regering. Ja, dat klopt. En wij hopen dus nog steeds dat Aruba wel zo'n Rijkswet gaat aannemen. Uiteraard doen we dat samen, hè, want het is een gezamenlijke wet van Nederland en van Aruba. Omdat dat ertoe leidt dat er echt een aanmerkelijk gunstiger rentepercentage is. Het gaat echt heel veel geld schelen. En ik vind het dus ook echt niet verantwoord dat Aruba deze route kiest. Financieel toezicht is iets wat we overal in de wereld kennen. En ook in Nederland. We hebben financieel toezicht op allerlei vormen, in allerlei vormen, maar bijvoorbeeld ook vanuit de Europese Unie. En ik hecht eraan dat we dat ook met elkaar zo afspreken. We hebben in de brieven die ik daarover heb gestuurd aan Aruba gezegd dat we ook kunnen spreken over een combinatie van een Rijkswet en een landsverordening. Als maar in die Rijkswet de kern van de afspraken staan die we met elkaar maken over financieel toezicht. En ik hoop dus nog dat Aruba een andere keuze gaat maken. En ik hoop ook vooral dat dat snel gebeurt. Want dan kunnen we, dat hebben we ook aangegeven, nog voor dan hebben we in eerste instantie wel een hoog rentepercentage, maar zouden we per 1 januari een lager percentage kunnen ingaan. En dat hoop ik ook echt dat dat gaat gebeuren. Want dit is iets wat uiteindelijk neerkomt op extra betalingen door het land, door de inwoners van het land. En dat is niet nodig.